Ik heet de minister-president van harte welkom, net als alle mensen op de publieke tribune. En ik wil u allemaal vragen, indien mogelijk, om te gaan staan. Vandaag herdenken we een groot staatsman, Ruud Lubbers. 21 jaar lang was hij hier in de Kamer kind aan huis. Ruud Lubbers had diep gewortelde idealen, maar staarde zich nooit blind op zijn eigen gelijk. Hij zocht naar harmonie, naar wat goed is voor de hele samenleving. Daarbij was gerechtigheid het kernwoord. Als gelovig en tegelijk zoekend katholiek voelde hij een grote verantwoordelijkheid om recht te doen. Al jong werd hij minister van Economische Zaken. Bijna een jaar na zijn aantreden sprak hij tijdens een zondagse mis in de parochiekerk in Bergendal. Het was maart 1974, midden in de oliecrisis. De kerkgangers hoorden die ochtend diezelfde beschouwende manier van spreken die later heel Nederland zou leren kennen. Hij zei: bij verantwoordelijkheid dragen denken wij al gauw aan de macht. Aan het vermogen belangrijke zaken te regelen, iets af te dwingen. Maar de kern van verantwoordelijkheid dragen is echter te dienen en leven te geven. Jezelf te richten op de ander. Op te staan voor die ander. Het voorbereiden van zo'n preek nam hij zeer serieus. Na afloop was hij moe en verzuchtte tegen een journalist van de Gelderlander: je kunt beter de kamer tegenover je hebben. Ruud Lubbers genoot van het politieke en maatschappelijke debat. De beelden uit de houtrusthallen, waar boze demonstranten tegen de plaatsing van kruisraketten hem het spreken bijna onmogelijk maakten, blijven op ons netvlies. En ikzelf koester warme herinneringen aan zijn aanwezigheid bij de eerste grote demonstratie tegen racisme in 1992. Samen met Frits Bolkestein en Indales liepen met de demonstranten mee. Toen hem enkele jaren later werd gevraagd naar wat hem op deze momenten dreef, had hij weinig woorden nodig, wat voor hem natuurlijk uitzonderlijk was. Eenheid in mijn land, in eenheid in mijn partij. Aan de eenheid in zijn partij heeft hij in de Kamer hard moeten werken. Als fractievoorzitter in een nieuwe fusiepartij moest hij er met alle bloedgroepen van het jonge CDA steeds uit zien te komen, zodat het eerste kabinet van 8 kon blijven regeren. Daarmee oogste hij groot respect. Compromissen legde hij vaak uit in een taal die collega's en journalisten soms tot wanhoop dreef. Lubbers was in hun ogen soms een menselijke mistbank. Max van Wezel zei vorige week in de stemming van Vullings in Van Wezel dat sommige journalisten dat oplosten door alleen de zinnen die Lubbers achter de komma had uitgesproken op te schrijven. Dan stond er wel een leesbaar interview met hem in de krant. Hij haalde ook een anekdote aan van de keer dat hij Ruud Lubbers interviewde. Na het interview werd hij gebeld door zijn voorlichter met het bericht dat de premier 80 wijzigingen had. En graag ook die wilde aanbrengen in de tekst van het interview. Dat gaat te ver, zei Max van Wezel, waarop de voorlichter zei: dat dacht de premier ook al, daarom heeft hij ook een mapje met 30 wijzigingen. Ruud Lubbers werd zo de man die tegenstellingen overbrugt met een brug die niet bestaat, maar waar toch iedereen overheen loopt, zei een anoniem CDA-kamerlid in 1980. Als minister-president benutte hij dit talent ten volle om Nederland weer in beweging te krijgen. Harde maatregelen waren in zijn ogen nodig om sociaal te blijven.
Maar daarbij zocht hij ook steeds naar het redelijke midden om de eenheid te bewaren. Ruud Lubbers weigerde te geloven dat mensen er niet samen uit zouden kunnen komen. Daarmee toonde hij groot respect voor de rol van de Tweede Kamer. Kamerleden hadden volgens hem een betere antenne voor geluiden in de samenleving dan de minister-president. En, hoewel hij daarbij zware debatten moest voeren, weigerde hij kritiek te leveren op de Kamer als instituut. "Dan gaat er een slot op mijn mond," zei hij. "Hier past mij geen commentaar." Na zijn afscheid van de actieve politiek keerde Lubbers als informateur nog 2 maal in dit huis. In de zomer van 2010 stond hij voor het laatst daar in Vaca. Hij was 71 jaar oud. Hij genoot van het debat. Soms sprak hij scherp, maar weer wollig. Hij stond iets krommer, zijn handen bibberden, maar het was nog steeds dezelfde Lubbers, zei Wauke van Schermburg in het Algemeen Dagblad in 2010. In die jaren leerde Nederland ook de idealist Ruud Lubbers beter kennen. Onverdraagzaamheid en egoïsme zag hij als de grootste gevaren van onze tijd. Hij bleef hartstochtelijk pleiten voor een zorgzame samenleving, voor een duurzame toekomst en een warm welkom voor vluchtelingen en voor de rol van jongeren. Het was nu aan hen om elkaar te vinden in een groot project van hoop. En graag citeerde hij dan Sint Augustinus: "De tijden, dat zijn wij." Met het overlijden van Ruud Lubbers is zijn tijdperk voorbij. Een tijd waarin een hele generatie opgroeide onder zijn politiek leiderschap. Een tijd waarin hij jong en oud inspireerde met zijn morele gezag. Een tijd waarin hij altijd knokte voor de eenheid van zijn land, de eenheid van ons land. Wij herdenken hem met een groot respect en grote dankbaarheid voor de manier waarop hij onze democratie diende. En onze gedachten zijn bij zijn vrouw, kinderen en kleinkinderen.